Ja, missen maak ik eigenlijk net zitten. Ik rijd 4 jaar een hele goede afstand. Ik koe echt net huur op alle 4 jaar afstand net. En ja, natuurlijk is het heel erg balen als vierde bewust. En ja, dan wordt hier het niveau zo verschrikkelijk heeg. Alleen op mijn niveau weer heel heeg, alleen nog krijg ik het genoeg. Zag ik nou toch dat je bijna een beetje je tranen moest bedwingen vlak voor het interview? Dat je het toch een beetje moeilijk kreeg? Nou, nee, nee. Tuurlijk baal ik inwendig wel erg, maar het stiet wel bij. Ik rijd hier 37-0. Mijn PR stond op 37-6. En ik rijd hier in 14-2 en ik koe echt net harder. Ik heb alles jong en ja, dan ga ik net goed of zo. Nee, absoluut net. Nee, ik moet heel trots op mezelf wezen en ik denk dat het besef morgen of overmorgen wel komt. En ja, dan moet ik blij wezen. Vorig jaar werd ik 10e en nu werd ik 4e en ik rijd zoveel harder nou weer. En maar je gigantische stappen en dat is eigenlijk gewoon heel mooi.